Dit is weer een nieuwe Drabhoed, de in de Limburgse kleine taal gesproken podcast, waar het Limburggevoel centraal staat. Presentatie is in Hein van het Limburgs Weermeidje en Druppel. Hallo allemaal en welkom inderdaad weer bij een nieuwe Drabhoed, de grote podcast van het Limburgs Weermeidje en Druppel. Het is alweer 3 april. Ja, en de Porsche staat voor de deur. Porsche staat voor de deur, dus... Vandaar ook in het thema kleur, van gekleurde eikens. Gekleurde eier. Heb je ze al allemaal geverfd? Denk het wel. Hè. Of gekocht. En er zijn ook veel verenigingen die door gaat meer in de kast krijgen. Want die verkopen dan tegen een gereduceerd en leuk tarief Porsche eikens. Ja. Maar we gaan natuurlijk kleur geven aan deze podcast. En dan doen we met het traditionele gedichtje. Kleur. Geef het leven die kleur. Of stelt het dich teleur. Beste positief of beste een auzeur. Beste vrolijk of beste in mineur. Beste gesloten of beste een open deur. Beste zagrijnig of beste in een slecht humeur. Dus ben geen saboteur, want ik ben zelf de regisseur. Ja, dat klopt helemaal. Je bent zelf de regisseur. En de kent kleur geven aan het leven, zoals ze dat zelf wilt. Ja, precies. Chic. Het thema is natuurlijk kleur. En dat betekent natuurlijk ook dat de muziek te maken heeft met kleur. En daarvoor hebben we het gespeurd links en rechts naar echte leuke, gezellige Limburgse liedjes. Sommige, ja, een beetje, hoe noemen ze dat, melancholisch of zo. En de andere het steviger. Maar we beginnen eens eerst met Ton Engels, Groen en Geel. Het zijn trouwens de kleuren van Fortuna. Klopt. Ja, groen en geel, ook ze gaat dat. En dan, ja, die Limburgse voetbalclubs hebben ook kleuren, hè. Ja. En we weer rood. Rood-wit, ja. En rood-zwart. Rood-zwart. En volgens mij VVV ook rood. Of geel-zwart, hè. Ja, ook ze gaat in dat rand. Hè. En dan Fortuna inderdaad geel-groen. Groen en geel, Ton Engels. Groen en geel, oranje en rood. De struik in de straat zien op sterven naar dood. Groen en geel, douchen blær in onze tuin. Groen en geel, alles flikker doet de buim. In oktober, beste ober, kijk ik vast verroerd. Naar Kerstmis, hoort opnieuw. Was het meer was heen. Lekker eten, veel beloven, beste wensen enzovoort. Nee je ronde, nee je kans. In de herfst maak ik balans. Groen en geel, oranje en rood. De katten blijven binnen en willen ons meer op de schoen. Groen en geel, douchen blær in onze hoofd. Groen en geel, ik lek de voetjes op de stoof. Tot einde maart, meneer de Waard, kijk ik ook nog achterom. Het voorjaar, de zomer, het is weer schoon geweest. Evaluatie, 9 letters, zij de scrabbelkampioen. Alweer bijna jurig, Jezus Mina. Navelstaartseizoen. Groen en geel, oranje en rood. Buien met kale deklieken met dubbel zo groot. Groen en geel en nevel en mist. Weet nou een aantal zaken die ik vroeger niet wist. En daar raak ik danig in de war van.
Beste barman, schut is vol. Het dit nou perspectief? 11 letters, alstublieft. Ik zin alsmaar rode beelden voor mij. Déjà vu continu, al bijna Hollands verrebuis. Ivoren toren, gouden huis. Groen en geel, oranje en rood. Voor mensen die ik moest maar amper kon zien alweer doet. Groen en geel, douchen blaren mijn kop. Groen en geel, die roept niet deze windje op. Ik zeg tegen groen en geel, maar never zwart of wit. Groen en geel, laten zitten wat er zit. Groen en geel, God wat is het alweer laat. Groen en geel, ik ben een heel klein beetje zaad. En met Ton Engels zijn we aangekomen bij het Limburg-geveul. En wat betekent dat Limburg-geveul voor dich? Maar we hebben het natuurlijk ook over de gezegdes. En dan, dit keer, de kleuren in gezegdes. Ja, Wat hebben we allemaal bijeen kunnen schrapen en verzamelen uit alle info en uit alle inzendingen? soppengroen. Soppengroen. Ja. Ja, inderdaad. Ja. Maar dat is niet het groen uit de sop. Nee? Nee, een soppengroen is een beetje een gadommerik of die van alles misgeet. Dat noemen ze een soppengroen. Soppengroen. Ja, Ah, dus alias heurenpaard. ja, zo gaat. Oké. En een groene hondje. De groene hond, ja, dat is een zuinige mens. Hè. Ja. Blauwe maandje. Blauwe maandag, ja, dat is als ze een kater hebt, hè, als ze weer voor het werk steeds en dan heb ze eigenlijk geen zin, hè. Dan hebben ze dan een beetje een blauwe maandag. Maar dan, als ze dat hebben, zo'n blauwe maandje, dan moesten ze maar gauw een wit veutje halen bij de baas. Een wit veutje. Ja. Een beetje slijmen of een Ja. ja, dat is ook eigenlijk een broene arm, hè. Ja, ja. Dan heb ik toch liever een wit veutje. Een grijs moes. Ja, dat zijn die onopvallende in een organisatie, hè, die niet weten of ze ja of nee moeten zeggen. En die maar een beetje ertussenin blijven hobbelen. Hè. Zwart kieken. Zwart kijken, ja. Dat is ook dubbelzinnig, hè? Oh, vroeger was dat gaat meer een begrip, omdat toen hadden ze nog een televisie en dan moesten ze kijken en luistergeld betalen. Ja, en als ze dat niet betaalden, dan was ze aan het zwart kijken. Ja, maar dan kennen ze ook zwart kieken op het leven. Ja, Beetje doemdenken. ja, alles zwart zijn, hè. Ja. Zwart rieën. Zwart rieën. Ja, dat mag niet, hè. Ja. Maar eigenlijk is het toch raar, ja, wie ze dan toch aan het woordje zwart erbij komen. Ja. Ja, dat heb je geen keertje gekocht. Ja, ik weet het niet. Wie zit dat inderdaad? Wie ze dat koppelen aan de kleur zwart. Ja, dat is toch wel een beetje apart, hè. Ja. Een rode luiper. Een rode luiper. Ja. Maar dat is een kerkrood en dat is ook lekker in Maastricht. Een route door het centrum en dan kan ze natuurlijk van alles bezoeken. Maar het is ook traditioneel bij de opening van een of ander gebouw of van weet ik wat of van een filmpremière. Dan rollen ze de rode luiper uit, toch? Ja, of soms bij een broerlof. Ja, zo gaat het. Zwaar wit of zwaar grijs wie een doef. Oké. Ja, dat heeft dat te maken met ziek zijn? Ja, wit wie een doef. Denk ik zilvergrijs haar. Maar ik denk ongeveer hetzelfde. Want zo grijs als een doef is natuurlijk ook. Oh, dat heeft met de haarkleur te maken. Ja, denk het wel. Ja. Oké. Rood aanlopen. Ja, dat begint te blozen.
Ja, van gif, hè. Of een guf, ja. Van guf kan ook. En dan heb ze de andere blauw aanlopen. Dan gaat het niet zo goed met die. Dan ben ze die rooifase voorbij, denk ik. Ja, dan heb ze het lang de oorjem opgehouden. Ja. Zich blauw betalen. Ja. Dat kan ook, hè. Zeker nu, hè. En deze tijd met de benzine. Met de benzine, dat betalen ze echt blauw. En om bij het leedje van Just te blijven groen-geel ergeren. Ja. Dat heb ik ook proberen te ontdekken waar dat vandaan komt, maar Joost mag het weten. Ja, dat weet het dan niet. Nee. En dan groen achter de oren. Dan best ze nog een frisje. Hè. Ja, dan weet ze van niks, hè. Dan weet ze nog van niet veel dingen Nee. af. En dan natuurlijk in het algemeen, dat is niet specifiek een kleurtje, maar de kan ze ook alles in geuren en kleuren vertellen. Ja, dat klopt helemaal. De kan ze het helemaal zo groot maken wie ze het wil. Ja, en heb je hier nu nog een leuke met kleurtjes, dan laat het dus zeker weten. Ja, zeker. Stuur het in via de socials of op de website. Er is ook een aparte blog waar ze dat kunnen invullen. En dan gaan we dat zeker weer benoemen, want ja, dat stukje Limburg, dat zit ook namelijk in de gezegdes. Ja. We gaan lekker door met een liedje. Ook weer in het thema van de kleur. En dat wil zeggen dat we gaan luisteren naar Erwin. En daar heeft het over een roeie Jan. Ja. Zuig, de roeie Jan, die gaat weer gaat doet vergeten. Wat is hij van plan? Ik wil het gere weten. Hij heeft zich chic getoond, zal wel weer de stad in komen. Meertjes maak je goed de weg voor den harten dicht. De goeie Jan heeft de wereld staan, van al die vrolijke sirpap. Hij ziet zich heren goed en blond, maar soms dan maak hij het te bond. En vinden zie het niet meer leuk, stampen ze hem tegen zijn kneuk. En iedereen die lacht zich slaan, de roeie Jan is weer op stap. La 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 la, ja la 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 la, la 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 la, la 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 la. En ik dan weer geen doet gesproken, bij Club gauw in een hoop. En iedereen die lacht zich slaap, de goeie Jan is weer op stap. Zuig, de goeie Jan, die kan zich amuseren. En hoe keer muziek, dan kunnen dat waarderen. Nooit zit hier een slechte zin, altijd voor een grapje in. Dan in schans onverwachts klinkt die witte lach. Ho, ho, ho. De goeie Jan geeft de wereld stap, van al die vrolijke sirpap. Eerst uit zijn keren rood en blond, maar soms dan maak hij het te bond. En vinden zie het niet meer leuk, stampen ze hem tegen zijn kneuk. En iedereen die lacht zich slap, de goeie Jan is weer op stap. La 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 la, la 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 la, la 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 la,
goeie Jan van Erwin. En dan gaan we eens kijken of er ook het kleur op de bühne komt en op de podiums her en der in onze schone provincie. En dat niet alleen in het Nederlands Limburg, maar we gaan natuurlijk ook even de puil over. Dat begint weer van alles en natuurlijk hebben we het even over de toneelvoorstellingen. En dat betekent dat in Schummert, daar begint het 11 en 12 april met 2 weekenden achtereen. Crescendo, dat is een toneelvereniging daar en die treden dan voor u op. Dat betekent ook dat op diezelfde datums in Kerkrade West de toneelvereniging Vrouwzin gaat beginnen met hun voorstelling Kopzorg in de Zorg. Ook op dezelfde datums dan van Charlotte, zeg maar. Dus 11 en 12 april trappen die ook af. Dan kent ze 16 april, dat is gewoon door de wijk, kent ze nog Grand Café Fratelli in Brunsum. Daar kent ze zelf op de plank gaan staan, want daar is een open podium. Moest ze zich wel even voor aanmelden en dan mag ze daar 2 of 3 liedjes ter gehore brengen. Of was ze wel eens natuurlijk een of ander voordracht of weet ik wat dan. De open podium 16 april, Grand Café Fratelli in Brunsum. 4 april, dat is morgen, dan kent ze naar Bocholt. Over de Puil gaan we dan. En wat is dat namelijk? Ja, dat is geen podium, dat is een grote zuinbak. En als ik het over de grote zuinbak heb, ja, dan kan je zich niet voorstellen. Ik heb de website gezien, hè, het is geweldig. Er staan allemaal hindernissen. Wat denkt ze dan aan? Paardrennen. Ja, een manegebak. Maar wat is dat? Dat doen ze namelijk met hobbyhorses. En dat wil zeggen, een houten stek tussen de been. En dan zo'n paardenkop met zo'n 2 handvaatjes, wat die kinderen waren. Dat was peertje dan, hè, zo'n houten peertje. En dat doen ze dan over die hindernissen springen. Oh, ja. Oké. Ik vond het wel heel apart. En ik vind het eigenlijk wel eens de moeite waard om dan te gaan kijken. Want het lijkt me gewoon geweldig. Maar ken je of ook grote lui? Volgens mij gaan er ook volwassenen met. Oh. Dus ja, ik weet het niet. Laat ik verrassen. 4 april in Bocholt, over de Puil. In de Damburg. Dat is de manege daar, denk ik. Dan kent ze natuurlijk ook over de Puil gaan paaskinen. Oh. Ja. In Tongeren, 4 april, bij Anita's Kinclub. En dat begint s'avonds om 5:30. Dan is het nog leeg, hè? Dan is vreugd, ja. Dat is vreugd, maar die kunnen niet vreugd genoeg zijn, want ze nemen zich het breiwerk met en alles. Hè. Ze installeren zich het tuifeltje, hebben we het over gehad, hè, met de gelukspupjes en weet ik wat allemaal. Dus denk eraan, 4 april, 5:30, in Tongeren, bij Anita's Kinclub. Wat ze ook eens gaan doen, dat is lekker wandelen. En dat is de bloesem 2-daagse. Want als je goed kijkt, dan zie je natuurlijk de bloesem links en rechts in de boom. En dat betekent dat ze op de 2-daagse kan lopen 11 en 12 april vanuit het Gulperhoes in Gulpen. Die starten al vroeg. Er zijn verschillende routes waar ze kan lopen. En dan kan ze lekker genieten van de bloesem in het Heuvelland. Want daar zijn natuurlijk ook veel appelenbuimpjes, perenbuimpjes, dat zit allemaal in de bleu. Wat natuurlijk helemaal geweldig is, en dat is 80 kilometer. En waar heb ik het dan over? De Kennedy Mars. De Kennedy Mars in Zittert gaat beginnen. En dat is natuurlijk weer het spektakel voor de Porsche. Dat kan ze gewoon aanmoedigen. Ja, dat is ook animatie langs de route. Och, dat is van alles te doen, hè. Een beetje blaaskapellen, weet ik wat allemaal. Door Bizalden in Limburg. En ook op het Bijlsje, hè. Die lopen dus een gedeelte over het Bijlsje. Maar ze altijd sowieso, hè, Barushko met de Porsche. Ja, die hebben Porsche zondag. Dan hebben die... Barushko met misschien 1 of 2 andere artiesten ook. Ja, zeker. Dat is het te doen bij Café Zalde in Limburg. En kijk ook natuurlijk bij in de buurt wat er weer allemaal georganiseerd wordt door de plaatselijke verenigingen. En wat leuk is ook, vorige week is natuurlijk de voorrondes geweest van kunstbanden. Ja.
De 3 finalisten per categorie zijn bekend geworden. Hè? Dat waren in het Toon Hermans Theater in Zittert. Dus verblijven het volgen wie die het in de landelijke strijd gaan doen. Hè? Dus dat is wel leuk. Zeker. Want Limburg telt heel veel talent. En ik heb ook een talent, maar dat is alweer een talent van gaat langer geleden. Dat is Los Leipos. Oh. Heb je daar eens van gehoord? Ja. Ja, die maken, wat ik die zag in het begin, die maken wel wat stevigere muziek. Maar het is ook natuurlijk een liedje waar kleur in zit. En een kanarie, dat is meestal... Geel. Ja, die hebben het over kanariegeel. Het is weer zonnig morgen. Du moest weer naar de kerk. Pap en mam zijn een scheidje. Al de hostie kindje. Bestoer, ik kijk dich aan. Begint dan te lachen. Heb ze gebloot, man? Ik zeg ja, mam. Ja, mam.
stevige muziek van Los Leipos. En met Los Leipos, daar zijn we dus aangekomen bij het dorpje in Limburg. En Los Leipos, die komen niet uit... Nee, doet Lottem. Niet uit Lottem, maar toch heet dus wel het dorpje in Limburg. We gaan naar het roze dorpje Lottem. Natuurlijk ook terechtgekomen door het thema kleuren. Hè? Ja, want daar, als de reusjes beginnen te bloeien, dan is het feest daar in Lottem. Hè? Ja, en wie wil kleurtjes roze of paars of zalmkleurig, heb ze wel niet, hè? Ja, heel Dus, veel. maar ja, het is zoals je zag al heel lang het roze dorpje. Het heeft maar goed 2000 inwoners. Het heeft net geen 900 woningen. Het bewaart tot Horst aan de Maas. Het is 10 kilometer van Venlo. Met aan de westoever de Maas. 2 hele mooie natuurgebieden, de Siepersbeek en de Molenbeek. En al vanaf 1900 ongeveer is daar de rozenteelt begonnen. En op een gegeven moment werkte wel 30% van de inwoners uit Lottem in de rozenteelt. Verder is er te bezichtigen met prachtige wandelroutes, want er zijn echt in die omgeving prachtige wandelroutes. Een hele mooie molen, die is verwoest door de Tweede Wereldoorlog, of niet door, maar in de Tweede Wereldoorlog. En die is helemaal opnieuw opgebouwd. Er zijn op die wandelroutes 2 prachtige kastelen. De Borggraaf en de Koudebroek. Er is een kerk uit het jaar 1400. 3 prachtige kapeltjes. Een rozenhof. Een toprozentuin. Een rozenkenniscentrum. En het staat natuurlijk super bekend om de gekke maandag, hè, met carnaval. Ja, wat zou dat vandaan komt, de gekke maandag? Was een protest van de boerenknechten. De boerenknechten die vonden het namelijk niet fijn dat ze niet mochten meedoen aan de traditionele gildes die eigenlijk dan het voortouw namen met de vasteland. En de boerenknechten mochten niet meedoen. En toen hebben die zelf gaat begonnen. En dat is de gekke maandag. Maar Lottem is dus één van de 3 in Limburg die dat maar doen, samen met Velde en Grubbevorst. Ja, ja. En dan nog over het beroemdste feest, het Rozenfestival. Dat heeft sinds 1922 plaatsgevonden, maar wel met tussenposes, want het is ook wel eens dikker weg geweest. In 2018 wordt de laatste, want het was gewoon qua veiligheid en qua organisatie in het dorp nimmer te waarborgen. Zoveel lui komen erop af. Zo. Er is wel met een wedstrijd door de scholen. Die moesten dan een soort knuffeltje ontwerpen. Mhm. En zo is dus Rosa Lotje ontstaan. Oh. Door de wedstrijd op de scholen. Natuurlijk wordt er immer tijdens het festival een rozenkoningin uitgeroepen. Ja. En ze misden toch natuurlijk wel dat festival. Dus nu doen ze immer het feest van de roos in het Rozenhof vieren. Dat is dit jaar op 7, 8 en 9 augustus. Dat is het kleinschaliger, maar ja, het is een beetje wie een kermis in een ander dorp, maar het draait natuurlijk in Lottem toch om de rozen. Er is een braderie, ja, heel veel rozen natuurlijk. Dan denk ik toch dat dat langzaam weer terugkomt, dat grote feestje. Ja, maar of ze dat dan zo groot willen, dat weet ik niet. Ze zullen het in toom houden. In dat Rozenhofje is trouwens op 3 mei is er een plantjesmarkt. Ah, dat is immer Je interessant. kan ze roze pitjes gaan halen. Ja, Ja, leuk, leuk. ja, een mooi dorp. Jazeker. Klein, maar fijn. En als ze in augustus dan toch in Lottem is, dan hebben ze namelijk ook Badlands. Dat is een 2-daags festival
Nee, 3 dagen. Dat is van 21 tot 23 augustus. En dat gaat allemaal over vintage motoren en die grote pick-ups en weet ik wat allemaal. En dan natuurlijk ook de muziek erbij uit de 70s en de 60s. En dat is ook in Lottem. Dat is in Lottem. Oh. Ja, pas op, Lottem. Daar hebben we wel weinig inwoners, maar dat is juist de kraak van zo'n dorp. Hè. Die kennen met weinig lui, die gaat heel groots organiseren. Ja, want er is denk ik meer verbondenheid met elkaar als in de stad natuurlijk. Ja, zeker. Samenhorigheid en de Zuiswal, zo'n rozenfestival, dat is geëxplodeerd. En ik denk dat andere dingen wat ze daar organiseren, dat ook absoluut zijn vruchten afwerpt. Ja. Heb ze nog een liedje? Tuurlijk. En dat is ook over rozen. En dat zingt Big Benny. Witte rozen. Goede man. Ah, Swan. De kumper. Gaas zit er dan. Hè. Het is zo lang geleden, toen was het nog zo fijn. We vulden ons tevreden en waren nooit alleen. Je stinkt toen altijd voor ons klaar, met liefde en rond. Al was het dik zwaar, je liep in de mond. In bed lag je al jarenlang, je gaf ons goeie moed. Al was je nog zo krank, hij lachte die ons goed. Want weinigen waar ik bezocht, de mooiste roos gekocht. Die roos die jeugd toen goed, maar die tranen zoog ik toch. Mam, je hebt ze rozen, die zijn gans alleen voor dich. Kijk ik naar die rozen, zie ik steeds die gezicht. Mam, je hebt ze witte rozen, die zijn gans alleen voor dich. Kijk ze naar die rozen, denk ze dan nog aan mij. Nooit spelen kwam ik thuis, toen zei pap tegen mij. De hemel is, nu mam zien huis, daar waakt ze een uur dicht. De spaarpot ging toen open, voor een fiets gedacht. Tranen toen gelaten, rozen heb ik dichtgebracht. Mam, je hebt ze rozen, die zijn gans alleen voor dich. Kijk ik naar die rozen, zie ik steeds die gezicht. Mam, je hebt ze witte rozen, die zijn gans alleen voor dich. Kijk ze naar die rozen, denk ze dan nog aan mij. Mam, ik breng dich witte rozen. Die zijn ganse lijn voor dich. Kijk je naar die rozen, zie ik steeds die gezicht. Mam, hier heb ze witte rozen, die zijn gans alleen voor dich. Kijk ze naar die rozen, denk ze dan nog aan mij. Geer luistert naar Drobhoed, de podcast. Niet te chic, niet te strak, gewoon goed gezelschap. Ja, zeker. Zo wie gezegd, Geer luistert nog immer naar Drobhoed. En dat doen we natuurlijk ook met Limburg Lach. En Limburg Lach, dat gaat natuurlijk weer over een prachtige buurt in Oost-Limburg. En
deze keer was ik op zoek naar een buut over kleur. Ja, dan dacht ik van de Wientrin. Ja, dat die misschien blauw zag of zo, hè. Maar ik heb het anders gevonden. En namelijk tricolore. Oh. En tricolore, dat heeft te maken met Italië. Ja. En als ik het heb over Italië, dan heb ik het over de pizza. En daar is de volgende buurt over van Fernhaus, de Pizza Courier. Lavado stasera, così tante libere che parlo fluentemente italiano domani. Capito? Ik zou net op de scooter onderweg zien en toen nog even op Facebook en Twitter, WhatsAppen. Jongen, rie dat mogen onder het bellen in meer. Wij met de auto bieden met mijn pizza's van de weg afgereden. Ja, de meeste ongelukken in het verkeer die gebeuren als mannen hebben gezopen. Ja, want dan moeten de vrouwen rijden. Ja, maar wat mijn schijne overbuurvrouw zien schoonmoeder, die is nu voor de 4e keer getrouwd. En doet haar eerste huwelijk heeft hij een dochter en die wordt nu samen met de Fabrizio. En dan zijn achterbuurvrouw, die is kapster en haar broer, dat is een warme bekker, maar dat weet er nog niet. Nee, want dan zijn vrouw, die poetst 7 dagen in de week. En 7 dagen in de week poetst hij. En haar bazin, die heeft nu een nieuwe kok in de keuken. En dan zijn vader, zijn broer, die heeft in Italië een Michelin-sterrenrestaurant. En die is nu gevrouwd met mijn overbuurvrouw zijn schoonmoeder. En die Italiaan zijn de beste vriend, dat is mijn de baas. Ja, en Pizza Courier, dat ben ik geworden wie bij de baas. En mij vroeg, best u wel eens in Milaan geweest? Ik zeg, ja, er wonen alleen ex-profvoetballers en prostituees. Ja, zegt er, mijn vrouw die komt uit Milaan. Ik zeg, o jee, en wie lang heeft die dan gevoetbald? Ja. Ja, en dan wil ze werkeloos, hè, door die sollicitatieplicht. Toen zit ze de ganse dag achter de computer. Ik woon in een mooie titel, 8 kilo bijgekomen. Hè. Ja, men moet tegenwoordig op internet steeds meer cookies accepteren. Hè. Ik ben zelfs nog op gesprek geweest als buschauffeur. Vroeg de directeur van Veolia, heb je rijervaring? Ik zeg, nee, die hebben mij 12 jaar geleden het rijbewijs afgenomen. Dus zit er geen rijbewijs, geen ervaring. Waarom ben jij eigenlijk op gesprek gekomen? Ja, ik zeg gewoon alleen even komen zeggen dat ze op mij niet hoogst te rekenen. Ik denk, toen ga eens voor zichzelf beginnen, hè, als ZZ Pizza Courier. Ingeschreven bij de Kamer van Koophandelen. Zit de medewerker, ben je al eens met justitie in aanraking geweest? Ik zeg, nee. Ik wist ook helemaal niet dat dat nodig was. Ja, die ga je voor te proberen in de pizza metgenomen. Dan zegt er, die is wel erg klein. Ja, ik zeg, dat weet ik. Ja, zegt er, die is ook erg taai. Ja, ik zeg, dan ben maar blij dat er zo klein is. Dat was een fragment uit de buurt van Fernhaus, de Pizza Courier. Ja, geweldig, hè. En in Italië, ja, dan moeten ze dus niks hebben, want een pizza met ananassen. Dat is not done, hè. Nee. En een pizza ananas is not done. En wat ik zo lekker vind aan een pizza is zo'n toegevouwen pizza. Ah, Is dat calzone of zo? ja, dat kent. Ik ben niet zo goed met buitenlandse woord. Nee, dat klopt. Maar daarvoor zeg ik, een toegevouwen pizza. Als je hem zo bestelt, krijg je hem ook, hè. Ja, dat klopt. Ja, en weer met leedjes. En als we dan weer met leedjes gaan, dan gaan we naar het groen van het gras. En dat wordt gezongen door het mannenkoor van Schweikese. En dat ligt bovenop de berg daar.
En Christen lekker is. Krijg je lekker ijsjes, er lopen geloof ik alpaca's daarboven Ja. in Schwijkense. En een leuk ding om te stoppen als ze best aan het wengelig. Een soort haarberg. Ja, bovenop de berg. Ja. En dat grenst natuurlijk ook aan Daneke en Schwijkerse Bos. En dan kunnen ze een put geloof als ze het weer doorloopt. Dus een leuk plekje. Maar, zoals gezegd, daar hebben ze dus ook het mannenkoor van Schwijkerse. En die zingen voor u het groen van het gras. Dat worden de mannen van Schwijkense met het groen van het gras. En vanuit Schwijkense kent ze natuurlijk eigenlijk wel een heel groot zicht op wat er los is in Limburg. En dan gaan we de vaanhoed hangen. En hoe gaat het dit skreuver? Ja, eigenlijk een beetje dus letterlijk de vaanhoed hangen. Want ja, deze podcast dekt ongeveer half april af, hè, Bino? En dan gaan we richting begin mei en dan begint natuurlijk veel herdenkingen van de Tweede Wereldoorlog. Oké. En vandaar dus echt de vaanhoed, want dan wordt heel vaak een vaanhoed gehangen bij die herdenkingen. Dus ik wil stilstaan bij punten in Limburg die ook belangrijk zijn geweest voor de Tweede Wereldoorlog.
Oké, dat zit maar eens los. Het beroemdste dat iedereen kent en waar ook liedjes over zijn, is natuurlijk het kerkhof in Margraten. Ja. Er zijn 8301 graven. En 1 keer per jaar doen ze dan door de gezichten bekendbaar maken. En dan hebben ze toch 7500 gezichten, of ja, eigenlijk het graaf een gezicht kunnen geven. 7500. Oh. Dus ze hebben zich wel door de loop der jaren moeite gedaan om te achterhalen Ja. welke soldaten daar. Gesneuveld zijn. Ja. Ja. Dus, en dan gaan we vanuit Margraten naar Masch. Want 12 september 1944 trokken de Amerikaanse soldaten de grens over in Masch. En dat waren natuurlijk de eerste stappen richting de bevrijding. Wat ook bijzonder was, en wat vele lui niet weten, is dat in de oorlog, met in de trein, een geheime missie, de schilderijen van Rembrandt en Vermeer naar Limburg zijn gekomen en verstopt onder andere in de grotten van Sint-Pieter. Oeh, Dus, dat is een interessant weetje. ja, dus, maar ja, ik vind het sowieso al heel spannend, want ja, Enne heeft zich dat natuurlijk bedacht. Dat zijn duurdere kunstwerken. We moeten die veiligstellen. Die moeten niet in de handen van de vijand komen. En dan zo gaat bedenken dat dat in de trein dan niet moet opvallen. En dat hij dan uit het zuiden komt. Ja. Ja. En over welk spoor zou er dan gereden hebben? Ja. Allemaal die vragen, hè. Ja. En Montfort is ook een heel belangrijke plek. Dat is operatie Black Hawk. Door bij de Ruhr hebben Britse soldaten eigenlijk met hand en tand gevochten want de Duitsers wou de Ruhr oversteken. Oké. En ja, dat had een hele felle strijd gekost. Maar uiteindelijk heeft hun dat wel echt weer in een hele goede positie gebracht. Die Britse soldaten, wie ze eenmaal die Duitsers zouden verslagen. Dus Ja. dat is bij Montfort gebeurd en dat wordt ook jaarlijks herdacht. Dan Noord-Limburg, kasteel Blijenbeek. Dat wordt in bezit genomen van Duitse soldaten. En helaas moest dat kasteel uiteindelijk gebombardeerd worden om het terug in hang te krijgen. Maar dat staat er dus nog immer, een stuk van het kasteel. En er zijn een soort, luisterpalen, zeg maar, hè? Om te luisteren naar de verhalen wat er ooit gebeurd is. Oké, en waar stond dat kasteel? Het kasteel Blijenbeek in Noord-Limburg. Oh, interessant. Maar sowieso over die plekken, dat de Liberation Route. Dat zijn via meestal grote maaskeien, daar zijn luidsprekertjes ingebouwd. En dan kent ze dus op diverse plekken in Limburg, kent ze dus oorlogsverhalen luisteren. Dus beste niet in staat om met fiets, wandelend of via een auto die route te doen, dan kent ze dat ook thuis op de laptop of computer of misschien zelfs op de telefoon vangen, want die zijn ook thuis te downloaden. Dus Liberation Route. En sinds 2022 is er ook een hiking trail. Dat is een route tussen Londen en Berlijn. En dat zijn 275 kilometer en allemaal bijzondere plekken uit de Tweede Wereldoorlog. Oh, Dus dat zou ze dan in partijen een soort vakantieweekje van kunnen maken als ze daar eventueel interesse in hebben. ja.
Dat is nog heel goed te ontdekken, hè, als ik dat zo hoor. Ja, en iedereen heeft het natuurlijk immer over de Amerikaanse begraafplaats in Margraten. Maar kijk, de tegenhanger wordt Duitsland. Daar zijn ook jongens overleden, gesneuveld. Die jongens wou waarschijnlijk ook niet vechten, maar die moesten ook. Dus in IJsselstein, daar is een begraafplaats van Duitse soldaten. En schrik niet van het aantal. 32.000 soldaten liggen daar, Duitse. Zo. Het is de grootste militaire begraafplaats van Nederland. Ja, ik moet zeggen, ik kreeg een beetje kippenvel. Want ja, wat ik zeg, die jongens wouden ook niet, hè. Die moesten ook. Ik weet dat in Lommel, dat is ook over de Pijl, dat daar ook zo'n Duitse begraafplaats is. En dat is ook wel een mega complex, hè. Ja. Dus die hebben ook veel jongens verloren. Ja. Dan is natuurlijk het prachtige oorlogsmuseum, hè, op de grens van net nog Limburg, hè, bij de Peel. Bij de Peel zijn ook veel van die luisterkeien, want de Peel is natuurlijk ook zwaar bevochten. Ja. Hè? Dus, en dan is in Maasbracht een vooral, ik moet zeggen, ik heb heel veel immer gehoord over de oorlog. We hebben er zelfs ooit bekend een gans jaar op de legerschool aan gewerkt. Ik heb dit vooral nog nooit gehoord, maar in Maasbracht, daar hebben ze dus de binnenvaart gebombardeerd. 240 schepen. En daar komen dus 1000 mensen af. Dan moest je voorstellen dat ze en hun werk kwijt waren en eigenlijk hun woning, hè, want het schip was hun woning. Ja, werk en wonen. Dus in Maasbracht is dan ook nog een scheepskerkhof. Er zijn natuurlijk ook toen doden bij gevallen. Ja. Maar daarvoor is dat wel eigenlijk immer zo gebleven tot eigenlijk schippersfamilies toch wel eigenlijk uit Maasbracht komen. En die zijn wel her en daar verroest. Maar de geschiedenis ligt dan vaak bij dat vooral wat ik dich nu vertel. Ja. Als je dus zwaarst dat in een dorp een schippersfamilie zit, dan zal dat waarschijnlijk de oorsprong hebben van daar wat daar gebeurd is. Dat zou kennen. In de tijd zijn er veel naar Montfort gegaan. Ja. En dan zijn er ook veel naar Friesland verhuisd. Ja. Van die gezinnen die eigenlijk dan dakloos en werkeloos worden. Ja. Om een nieuw bestaan op te bouwen. En dat zijn inderdaad die schipperskinderen en schippersfamilies geweest. Dat monument van de Schepenkerkhof, dat is in 2004 is dat, onthuld. En dat staat op de Havenstraat in Maasbracht. Ja, en er is een hele mooie serie gemaakt met ook weer kinderen die dat thema waren behandelen op de basisschool. En de serie heet Terug naar de plek. Oké, en dat is op YouTube? Ja, YouTube en Google, maar Terug naar de plek. Terug naar de plek. Dus dat is een hele mooie serie over dat gebeuren in Maasbracht. Ja. En zo zullen er vast nog heel veel plekken zijn. Hè? Ja. Dit zijn een beetje de groter uitgelichte plaatsen. Maar er is natuurlijk in Limburg, omdat we een grensprovincie waren, genoeg gebeurd. Ja, we hebben daar een rijke geschiedenis in. En als je er echt in geïnteresseerd bent, dan moet je daar ergens naar op zoek gaan. En inderdaad misschien eens toch zo'n wandeltocht gaan maken. En die luisterverhalen van toen eens even aanhoren wat er nou eigenlijk geweest is. Ja. Nou we gaan een stukje over een stukje oorlog in Limburg. Ja. Dan gaan we ons even gaan luchtiger staan. Dan gaan we naar de WW-band luisteren. En dat gaat over de Rode Meisen. Mezen. Lekkere poependik. Goorlijke van mij. Mezen, de nacht is nog zo lang. Roeien.
het raar für mich op mich gemaakt. Ieder keer zeg ich dich weer, ik hou wel van dich, Teddybeer. Wat die het bereikt, erst ich die liedjes soms sings, mich an het razelen bringst, die bringst mich ganz van mij stuk, die bist mijn goed geluk, ieder keer zeg ich dich weer, ik hou wel van dich, Teddybeer. zeg ich dich weer. Ik hou wel van dich, Teddybeer. Die goeie meisje op die gebieden wacht, die goeie meisje. Ik denk weer aan die vannacht, oh goeie meisje. Die bracht me geluk. Die goeie meisje, die is het helemaal. Die goeie meisje, de dikste van allemaal. Die goeie meisje, die bracht me geluk. Die goeie meisje op die gebieden wacht, die goeie meisje. Ik denk weer aan die vannacht, oh goeie meisje. Die bracht me geluk. Na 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 De WW-band wordt het. Ja, uiteindelijk komen we bij het weerbericht en bij het einde van deze kleurrijke podcast. En wat heet de wens met die kleuren? Ja, de wens is sowieso, hè. Dit jaar, dat heb ik al in mijn jaarvoorspelling gezegd. De kleurt het donker of de kleurt het op? Ja. Maar ja, Porsche is ook zo'n verhaal. Hè? Natuurlijk vandaag Goeie Vrijdag. Een strafwindje, zoals de Belg zou zeggen. Hè? Toch wel redelijk bewolkt. En 12 graden, 30% regenkans. Zaterdag wel gaat warmer, 16 graden, maar er blijft altijd kans op regen. Zondag trekt de wind nog wat meer aan, 14 graden.
en de regenkans neemt toe. Dus dat is pas zondag. Pas maandag, als de paashaas weer bijna terug naar huis gaan, dan komt het zonnetje bijna door. Dan begint het al een betere dag te worden. Zonnig, 14 graden en niet of nauwelijks regen. Dan krijgen we dan na de paasje eigenlijk 2 à 3 beetje extreme warme dagen. Of 20, 21 graden. Dat is een beetje too much voor de tijd van het jaar. Ja, dat is wel een raar sommeling, hè? Ja, maar dat gaat niet lang duren, want de mens komt de wind weer opzetten. En daar blaast het zonnetje weer aan de kant. En dan gaan we weer naar een grijsgrauwe periode met 12, 13 graden, met wat meer regen. En eigenlijk tot de volgende podcast blijft het een beetje rond die 12 tot 14 graden. En zo nu en dan regen. En zo nu en dan een wind die draait en stevig is. En meer krijgt er niet van breien. Ai. Maar dan zeggen ze maart roert zijn staart en april Doet wat hij wil. doet wat hij wil. En het komt echt inderdaad dit keer sterk naar voren. Dat april doet wat hij wil. Ja, maar de laatste dagen van maart waren ook al niet zo'n succes. Hè? Nee, het wordt allemaal een beetje rommelig. Maar ja, Dat Chris, als het met kerstmis 18 graden is, hè, dan moet het toch eens vies en koud worden. Hè? ja. We moeten er maar aan wennen. Ja. En dat is voor de paasje wel gezellig om samen te zijn, eikens met de kindjes te zoeken. Ja, Hè? zeker. En ook de paasmarkt, tweede paasdag in Borg. Ja, wat dat gaat worden, dan moest je zich wel een beetje op kleien. Of dan moest voor de zekerheid toch dat parapluke metnemen. Ja, maar Of als de het, poncho, hè. ik wou zeggen, als het zwaar wijnt, zou ik toch maar voor de wegwerpponcho Met de gaan. wind moesten we de poncho gaan. Ja. Ja, dat klopt helemaal. Nou, zometeen nog Romeo met de reiziger als laatste liedje. Maar we gaan nu afsluiten met de traditionele beurt. En dan zeggen we, Huiverig verrast. dan luistert je was De volgende keer weer. naar onze nieuwe podcast. Hoi hoi. Hoi hoi! Nog 30 jaar te gaan, 30 jaar om te bedenken wat er op mijn grafsteen komt te staan. Ga ik naar den hemel, of verrupt een duivel mij in de hel? Zal ik mij nog weren, of gij het leven echt zo snel? Over 30 jaar zien mijn haar gans grijs, ben ik eenzaam en vergeten, ben ik al den wies. Over 30 jaar is het gegaan en ben ik weg, maar de vaaien in zijn gezicht laten geen leugens toe. Vanavond waait de wind door het westen, het perron is naar den kant. Het spoor strekt zich goed tot aan de horizon. De huurste stemmen van de mensen
Voor een trein van 11:30. Venlo, Den Haag, Centraal Station. En de stilte is maar schijn, wachtend op de volgende trein. Ik ben een reiziger in zwart en in een trein rond middernacht. Geen naam en geen verleden, zoekend in het heden. Alles achter mij verbrand met het leven aan de zonnekant.